Ik ben Judith Delso en ik heb een afspraak met Jacqueline en Sarah. Zij zullen mij meer vertellen over vrijstypers. Hallo. Ik kom van Jacqueline en van Sarah. Oké, ga ik even bellen. Hey. Hallo, Sarah. Nou Sarah, waarom bist je eigenlijk vrijstyper geworden? Ik ben vrijstyper, want ik ben werkzoekend. Alleen ik heb nog niks kunnen vinden en tot die tijd wil ik niet stil blijven zitten. Maar wat helpt er nou eigenlijk voor jezelf dan uit? De sociale omgang met mensen. Gewoon de mensen die daar komen werken, de mensen die daar op festivals komen. En wat betekent die meerskip dan voor jou? De mensen beter leren kennen, dat ik me dichter bij de gemeente zelf voel. Dat ik mezelf ook wel een beetje een Fries voel, ook al ben ik hier niet geboren. Ja, dus wat is een vrijstyper nou eigenlijk? Nou, een vrijstyper, dat is een vrijwilliger die in 2018 aan het werk is als vrijwilliger dus. En waarom willen die vrijstypers nou eigenlijk zo bijzonder dan? Nou, een vrijstyper is bijzonder omdat een vrijstyper is eigenlijk een heel naai woord wat in het leven roepen is voor 11 2018. En het zijn dus vrijwilligers die zich inzetten om dat tot een succes hier te maken. En wat zou er nou gebeuren als ik gewoon helemaal geen vrijstypers zou wezen? Oh, wauw. Nou, dat zou een vette chaos worden. Dus geen verkeersbegeleiders. Dus dat zou geen mensen die de jassen ophingen. Bij het filmfestival wie in de cashiers, publieksbegeleiders. Ja, het zou een groot chaos worden. Het zou gewoon helemaal net goed komen. Dus Nee. Zoals Jacqueline al zei, zonder vrijstypers wordt het een chaos. Als meer weten of als het echt vrijstyper worden, zeg dan op de site. Lost it, took it so long.